Goedemorgen dames en heren. Heel hartelijk welkom vandaag in Exlo op onze, mogen we toch wel zeggen, nationale feestdag voor het KFPS. Want vandaag is dé dag van het men- en tuigexamen en dus ook het eindexamen van de nieuwe stamhoekhengsten. Onze jury is inmiddels in de baan. Dus wij vragen ook iedereen uit de kantine die graag wil komen kijken om zich naar buiten te begeven bij de grote baan. Hier gaan wij zo dadelijk het men- en tuigexamen verrijden. Nou, en alvorens onze jonge hengsten zich gaan presenteren, geef ik de microfoon aan de HKC-voorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel Alice. Goedemorgen en welkom op het eindexamen 2025. Vandaag stellen we 8 hengsten voor die hun dekbrevet proberen te halen. 7 op het advies van onze hengstenkeuringscommissie en verrichtingsjury. En 1 hengst komt op het verzoek van eigenaar. We zijn dit traject gestart met 29 hengsten die ruim zijn aangewezen om zoveel mogelijk hengsten een kans te geven. We wilden kijken of we op deze manier meer hengsten zouden kunnen behouden. Het eerste vereiste is dat de hengsten correct zijn in hun exterieur. Wanneer zij worden aangewezen, moeten ook basisgangen correct zijn. Zowel onder het zadel als voor de wagen. Tijdens de voorrijdagen wordt al een eerste selectie gemaakt onder de ruiter. Vervolgens komen de geselecteerde hengsten in het centraal onderzoek, waar zij gedurende 70 dagen zoveel mogelijk onder gelijke omstandigheden worden getraind en verzorgd. In die periode komen soms ook zaken naar voren die tijdens de voorrijdagen nog niet zichtbaar waren. Ook dit jaar hebben we ons gezamenlijk ingespannen om zoveel mogelijk hengsten te selecteren die bijdragen aan bloedspreiding binnen de fokkerij. Dit is ten dele gelukt. Het belangrijkste blijft echter dat de paarden correct en taktmatig bewegen. Gezondheid staat immers bovenaan in ons fokdoel. En daar moet men nog wat van het hart. Binnen onze vereniging is het erg rumoerig en is de samenhang ver te zoeken. Een groep mensen die ten koste van alles hun gelijk willen hebben en waarom. Mijn oproep is daarom nu ook, laten we met elkaar de strijdbal begraven en laten we weer een gezonde vereniging maken en dat we ook met elkaar praten en niet over elkaar praten. Ik wens jullie vandaag veel kijkplezier en veel plezier toe. Dankjewel Piet. Piet staat onder de tent samen met de andere leden van de HKC. Dat is Ellen van Gastel en Corrie Terpstra. En u ziet ook de verrichtingsjury inmiddels ter plekke. Jos van der Wal en Gotien Sipsma. U krijgt dus vanmorgen een 8-tal hengsten gepresenteerd. In eerste instantie voor hun men-examen en daarna voor hun tuigexamen. En mocht u een startlijst wensen met het 8-tal wat zich vanmorgen presenteert, die kunt u binnen in de kantine vinden. En zo bent u goed voorbereid op wat er gaat komen zo dadelijk. 8 jonge hengsten. En dit 8-tal heeft een aantal weken geleden inmiddels het zadelexamen afgelegd. En daarvan zijn er nu 7 doorverwezen voor het men- en tuigexamen. En dat betekent dat we vandaag een afronding hebben van een heel jaar hengstenselectie. Want ja, dat begint in december, eind november, begin december met de eerste bezichtigingen. Wat gaat door naar de tweede bezichtiging, de voorrijdagen. En dan het centraal onderzoek, waar de jonge hengsten hier 70 dagen in Exlo zijn gebleven voor hun verrichtingen. En het programma ziet er vandaag zo uit dat wij vanmorgen het men- en tuigexamen zullen doen. Daarna gaan we naar binnen rond de klok van 10:30, waar we een prachtige mooie start hebben van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie tuigen.
En daar mogen we weer rekenen op veel enthousiasme bij alle tuigers. Dat betekent dat we vandaag een aftrap hebben van 4 rubrieken. En dan rond de klok van 12 uur kunnen wij u de nieuwe stamboekhengsten presenteren. Dus een mooie dag en gelukkig zonder mist en ongetwijfeld straks nog met een fijn zonnetje kunnen de jonge hengsten zich laten zien. En het men- en tuigexamen wordt vandaag gepresenteerd door Udo de Haan en Ria Hettinga. En u ziet inmiddels Udo binnenkomen met hengst nummer 32. En nummer 32, dat is Tieme van Starking. Tieme is geboren in 2022. Ster dubbel A-hengst met een verwantschap van 17,6%. Tieme komt uit stam 121 en met het zadelexamen heeft hij inmiddels een dubbel A gescoord met 81 punten en een 8 voor zijn stap. Tieme is een zoon van Oelbran 502 en zijn moeders vader is Torben 466. Dan volgt een dochter van Dries 421 en dan Tjitse 387. De fokker en eigenaar van Tieme van Starking is Starking BV in Spannem. Nou, nu gaat de turbo een beetje aan, dames en heren, voor het tuigexamen van Tieme van Starking.
Een mooi applaus voor Tieme van Staking, die vanmorgen het spits afbijt met het men- en tuigexamen. En een applaus ook bedankt voor Udo voor de presentatie. En u ziet in de baan ook een van onze 2 trainingsleiders, Wim Kazemier, die zorgt voor de begeleiding. Dan komt hij nog een keer voorbij, dames en heren. Tieme van Staking. Nou, wat een mooie aftrap voor dit men- en tuigexamen van Tieme. En wij gaan zo dadelijk verder met de nummer 2 op uw startlijst. En dat is ook inderdaad de nummer 2 van op uw lijstje, Tiemen van Jonkershuizen.
En hier ziet u, dames en heren, hengst nummer 2. Tiemen van Jonkershuizen. Ster AA hengst. Geboren in 2022. Een verwantschap van 18,2% en hij komt uit Merrielijn 50. Tiemen is een zoon van Alwin 469 en moedersvader is Heike 482. Gefokt door C. Nieboer uit Tjerkwerd en in eigendom van de familie Duiven uit Hartwerd. Tiemen heeft een zadelexamen afgelegd van AA met 78 punten. Maar is door de HKC niet verder uitgenodigd voor het examen. Hij wilde zich toch graag presenteren en natuurlijk ook voor de eigenaar Fokker Prachtig dat Tiemen van Jonkershuizen vandaag toch zijn men- en tuigkwaliteiten aan u zal laten zien. En Tiemen gaat nu van zijn menproef door naar het tuigen.
En een applaus, dames en heren, voor het team van Jonkers Huizen. Met dank voor de mooie presentatie Ria en de begeleiding door Johan Hamminga. En dan gaan we natuurlijk nog voor een mooi rondje voor de fokkers en eigenaren van teamen van Jonkers Huizen. Met dank voor de presentatie van deze nummer 2 wachten wij zo op de nummer 3 van de startlijst. En dat is voor u op de startlijst nummer 23, Unitas van de Egberdinahoeve.
Daar komt hij, dames en heren, nummer 23, gepresenteerd door Udo de Haan. Unitas van de Egbedina, dubbel A. Unitas is ook geboren in 2022, een zoon van Omer 493. En zijn moeder is Yveske LG, een ster-sport dubbel A-merrie van Tjaarda 483. Gevolgd door merrie van Sjaard 320 en dan volgt Ritse 322. Unitas is de hengst met de laagste verwantschap vandaag met 16,5%. Hij komt uit stam 61. In het zadelexamen heeft de Unitas al dubbel A gescoord met 80 punten, waarbij hij allround cijfers van 7 en 7,5 liet noteren op alle onderdelen. Unitas is gefokt door Suzanne Wind en in eigendom van 9 pk uit Rohel, die hier ook allemaal aanwezig zijn, volgens mij. Unitas komt uit een echte sportfamilie. Zijn moeder werd tuigkampioen bij de Friso Florian en zijn volle zus won zilver, ook in de Friso Florian onder het zadel. Dames en heren, de presentatie van Unitas van de Egbedina-hoeve. Daar gaat Unitas voor zijn tuig-examen.
Ja, een applaus voor Unitas van de Egmerdina-hoeve. Mooi gepresenteerd door Udo en begeleid door Wim. En u weet het, dames en heren, pas 4,5-jarige hengsten, maar wat mooi hun talent op deze manier al te laten zien. Voordat hij de baan uitgaat, komt Udo nog even bij u langs met Unitas. En geven we een fijne applaus voor zijn mooie presentatie. Nou, daar word je als fokker helemaal blij van, Suzanne, of niet? Super, hè? Mooi. Dames en heren, dat was de nummer 23. En wij wachten geduldig af op de nummer 4. En dat is op uw startlijst nummer 33, Tije van Jensje Spleets.
hij bijna? Komt hij bijna? En daar komt onze volgende kandidaat, dames en heren, nummer 33. En die wordt gepresenteerd door Ria Hettinga en begeleiding van trainingsleider Johan Hamminga. En nummer 33 is Taaie van Jensjespleerts, ster AAA. Taaie is een zoon van Jurre 495 en zijn moeder is Teresa van Jensjespleerts, model sport preferent AA, dochter van Michiel 442. En gevolgd door een Rindert 406 Merrie en dan Olof 315. Taaie heeft een verwantschap van 18,2% en hij komt uit Merrielijn 27. In zijn zadelexamen haalde hij al een AAA-notering van 82 punten met een 8,5 voor de stap. De eigenaar van Taaie van Jensjespleerts is Stal Chardon in combinatie met M. de Groot Hobijn uit Hilaard. En zij is ook de fokker van Taaie. Taaie heeft een volle zus en die kent u vast wel, Ilja van Jensjespleerts en zij werd CK kampioen. En de moeder van Taaie is de winnares in het tuigen bij de Friso Florian Bokaal. En daar gaat Taaie, dames en heren, voor zijn tuigexamen. Even geduld, nog een haakje los vastmaken. Helemaal goed. Dank Johan. Succes, Ria.
Ja, een applaus, dames en heren, voor een mooie presentatie van Taaie van Jensje Splits. En Taaie komt zo nog weer bij u voorbij. Voor de laatste ronde in de presentatie voor zijn men- en tuigexamen. Het is best spannend natuurlijk, zo'n examen als je pas 3,5 bent. En onze juryleden, dames en heren, zien natuurlijk de hengsten vandaag niet voor het eerst in het mennen en tuigen. Ze hebben de afgelopen weken al een aantal keren de jonge hengsten aan het werk gezien. En dit tuigexamen en menexamen is een klein onderdeeltje om het fijn te slijpen allemaal voor wat betreft de resultaten. Wij zijn zo dadelijk alweer toe aan nummer 5, de 5e hengst. En dat is in uw programma nummer 54, Taco. Ik kan je wel opzetten, toch? Mijn broek is op. Hij zal zijn grootste kinderen uitgestaan. Dat gebeurt niet. Ja, en de baan wordt fijn even netjes gemaakt. Bedankt, Liewe.
Voor nummer 54, dames en heren. En daar komt binnen Taco Ster Triple A. Taco is ook geboren in 2022. Hij is een zoon van Fouke 520. Zijn moeder is Miesje van de Saint-Iren en zij is een stermerrie van Beert 411. Taco heeft een verwantschap van 18,1% en hij komt uit merrielijn 15. In het zadelexamen scoorde hij een triple A met 84 punten, met een 8 voor stap en een 8 voor houding en balans. En die triple A die had Taco ook al eerder gehaald in de ABFP voor het nakomelingenonderzoek van Fouke 520. Taco is gefokt bij de familie Notenboom in Putten en in eigendom van Stal Chardon en de familie Okkema uit Britswerd. De moeder van Taco is een volle zus van de sportelite-hengst Jelle van de Saint-Iren, die in de Grand Prix gereden werd door Patricia Mannaerts. Dames en heren, Udo de Haan presenteert voor u Taco. En we maken een knipje, dames en heren, van het men naar het tuigexamen voor Taco.
Ja, dames en heren, de presentatie van Taco. 3,5 jaar. Hij was wel blij, zegt Udo. Nou, we gaan er nog 1 rondje doen voordat Taco weer terug gaat naar de stal. En u mag hem natuurlijk een mooi applausje geven, maar rustig aan, niet te gek. Bedankt Udo en Wim voor de presentatie van Taco. En wij wachten zo op de nummer 6. En dat is op uw startlijst hengst met nummer 13, Reban. Ja, dan komt hij elke keer terug. Nooit niet tussen. Hebben ze weer een bal. Eerst grensloos en sporttrekkers en dan
Dames en heren, daar komt onze hengst nummer 7. Alle ogen gericht op Reban. Reban Ster Triple A. Geboren in 2021, dus een jaartje ouder dan de hengsten die u hiervoor zag. Hij is een zoon van Nane 492. En zijn moeder is Fleur van Zweltjestaten, een stersport prestatie AA merrie van Jerke 434. En dan volgt een Obe 314 dochter en een Frans 289. Reban heeft een verwantschap van 18,2% en hij komt uit merrielijn 15. In zijn zadelexamen haalde hij een AAA-notering met 86 punten en 5 maal een 8 op zijn protocol voor stapgalop, souplesse, schakelen en impuls. Reban is geboren in Denemarken bij fokker Pia Frank en in eigendom van AP Bots en veebedrijf Kat in Egmond aan de Hoef. Reban heeft een halfzus en die is inmiddels al model, een dochter van Epke 474. Dames en heren, het men- en tuig-examen van nummer 13, Reban. En daar komt het knipje, dames en heren, tussen het men- en het tuig-examen van Reban.
En het was het men- en tuigexamen van Ray Ban. Ja. Dankjewel Ria en Johan voor de presentatie van Ray Ban. Er zijn van die hengsten, dames en heren, die vinden het prachtig om in de spotlight te staan. En dit lijkt er ook wel een. Hij komt zo dadelijk nog bij u voorbij. En dan zal hij ongetwijfeld nog even de benen mooi laten wapperen. Geef hem een applaus. En met dank voor deze presentatie gaan wij door naar de nummer 3 zo dadelijk. En dat is Sikke van het Sarabos.
U ziet de nummer 3, gepresenteerd door U de Haan, Sikke van het Sarabos Ster AA. Sikke is geboren in 2021, is ook 4 jaar, zoon van Tiede 501. En zijn moeder is Sjoertje van Sarabos, een stermerrie van Heidse 425. En dan volgt een dochter van Leffer 306 en Pieke 318. Sikke heeft een verwantschap van 18,6%. Hij komt uit Merriestam 214. Gefokt door P.H. Seidsma uit Gerkensklooster en in eigendom van stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Sikke heeft voor zijn zadelexamen inmiddels een dubbel A-predicaat gescoord, waarbij hij 80,5 punten kreeg en een 8 voor stap. En Sikke is nu hier voor zijn men- en tuigexamen. Daar gaat hij, zegt Wim. Sikke van het Sarabos voor zijn tuigexamen.
applaus, dames en heren, voor de presentatie van Sikke van het Sarabos. En dan komt Udo nog een keer bij u voorbij. Met deze nummer 3. Sikke van het Sarabos. En dan zijn we zo dadelijk toe aan de laatste hengst van vanmorgen. En dat is met nummer 4, Sikko van de Kadijk. Ja, de laatste. Tenzij ik straks op de app wat krijg, maar niemand heeft zich aanmeld. Met de rest nog niemand. Dus dan ik verwacht ik in wijze.
horen hem aankomen, dames en heren. De laatste hengst van vanmorgen. En het geeft me even de gelegenheid om aan de tuigers van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie te vertellen dat wij 10 minuten later gaan beginnen. Dus nadat deze hengst geweest is, na 10 minuten beginnen we met tuigen binnen. Welkom, nummer 4. Sikko van de Kadijk, ster AAA. Sikko is geboren in 2021, een zoon van Teun 505. En zijn moeder is Tooske van de Kadijk, ster preferent prestatie kroonjuweel van Jasper 366. Gevolgd door een dochter van Erik 351 en dan volgt Heerke 254. Sikko heeft een verwantschap van 17,5% en hij komt uit stam 201. Hij is gefokt en in eigendom van de familie De Boer in Sint-Johannesga. Sikko heeft een paar weken geleden op het zadelexamen een AAA gehaald en 88 punten, waarmee hij die dag de topscorer was. Hij kreeg een 8,5 voor souplesse en schakelen en een 8 voor draf, galop, houding en balans. De moeder van Sikko en ook de moeder van de reeds goedgekeurde Rutger 546 zijn halfzusters. En Sikko is hier voor zijn men- en tuigexamen. Succes, Ria! En daar gaat de turbo erop, dames en heren, voor het tuigexamen van Sikko van de Kadijk.
Dat was hem, de laatste van vanmorgen. Sikko van de Kaardijk met zijn men- en tuigexamen. Dankjewel Ria voor de presentatie en ook aan Udo vanzelf voor de presentaties vanmorgen van de hengsten. En aan Wim en Johan, want u zag onze trainingsleiders wel, die zijn zelf al minstens net zo enthousiast en fanatiek met de hengsten in de baan. Bedankt voor de begeleiding. En natuurlijk gaat Sikko nog een mooi rondje doen voordat hij de baan uitgaat. En de handen op elkaar, dames en heren, voor Sikko van de Kaardijk. Ja, ze krijgen nou de smaak te pakken. Het examen is achter de rug. Dankjewel, Ria. Nou, nog één keertje dan. Sikko van de Kaardijk. Dat was het, dames en heren, met het tuig- en menexamen. Tijd voor een bakje koffie. En over 10 minuten gaan wij binnen verder met de Horses to Fly sportcompetitie.
Dames en heren, welkom bij de aftrap van de Horses to Fly KFPS sportcompetitie Tuigen. U bent vandaag getuige van de eerste wedstrijd van deze tuigcompetitie. De eerste van 4 met de grote finale natuurlijk op de hengstenkeuring volgend jaar. Wij hebben vandaag 4 rubrieken en u ziet inmiddels binnenkomen in de rubriek Hengsten, Ruinen, 4- en 5-jarigen. De nummer 10, Reitse van de Polen. Een jonge Waander 512 in eigendom van Stoeterij Vissen en Merle Veurink. En u ziet Merle inmiddels ook aan de leidsels. Met nummer 102, Minse van Lansdouwen. Een zoon van Nane 492. In eigendom van Gerbrich Elgesma en Nico Kalis. En de rijder is Nico Kalis himself. En in de baan met nummer 166, Minse van de Poel. Minse is een zoon van Marcus 491. In eigendom van Stal Chardon en gereden door Jelmer Chardon. En met nummer 307 ziet u binnenkomen Renze GDV. Een jonge Auwert 514 van Gerben de Vrieze uit Nijenveen. En de rijder is natuurlijk Suzanne Wind. Met nummer 119, Nikle GL, zoon van IJzer 489, in eigendom van Leslie Agricola in Scharsterbrug. En Nikle wordt ook gereden door zijn eigenaar, Leslie Agricola. En de laatste in deze rubriek, dames en heren, met nummer 94, Mart van de Noesterhoeve. En Mart is een zoon van Rommet 498. En Mart is in eigendom en hij wordt gereden door Pieter Okkema uit Witmarsum. En dat zijn de 6 deelnemers, dames en heren, in deze eerste rubriek Hengsten, Ruinen, 4-5-jarigen. En dit is voor een aantal hengsten de eerste grote competitie, aantal paarden. De grote competitie voor de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. Jonge paarden met nog weinig ervaring, maar die op deze manier prachtig instromen in de tuigsport. U ziet inmiddels dat onze juryvoorzitter Harry de Jong de inspectie uitvoert bij de aanspanningen. En in het midden van de baan onze andere 2 juryleden, Johan Holties en Sander Hogenberg. En onze ringmeester is natuurlijk Harm van der Meulen. Hij doet zijn bolhoed, dames en heren. En dan gaan wij op de rechterhand in deze mooie rubriek, mooie volle rubriek, Hengstenruinen, 4-5-jarigen in de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie.
En we gaan van hand veranderen in de hoek bij Harm. Opstellen graag. Nummer 102, 102, 166, 166, 10, 10, 94, 94, 307, 307 119. en 119. En dan de eerste. En het verzoek aan van de jury is om met de eerste 3 aanspanningen te gaan overrijden. Dus de eerste 3, Harm. Ze mogen even uitpuffen, vanzelfsprekend. Even weer op adem komen en dan gaan wij voor de laatste rondes in deze eerste rubriek. Met de eerste 3 overrijden. En dan gaan we, dames en heren. De eerste 3 in deze klasse hengsten ruinen. En u mag ze aanmoedigen. De nummers 102, 166 en nummer 10. En we gaan van hand veranderen. En onze jury vraagt even de mening van onze arbiter. Ze komen er niet uit, Harry. Ze komen, ja, je kan het niet goed horen, hè? Ze komen er niet uit. 102 of 166? 166. 166 mag opstellen. Gevallen door nummer 102 en de nummer 10. Alice, dankjewel. Ik ga even een toelichting geven op 1 en 2. En dan mag de jury verder nummer 3 zelf doen. 1 die zat mooi in de houding. Goed in het achterbeengebruik, goed in het voorbeengebruik. Je kon wel zien, naarmate de wedstrijd wat duurde, dat hij wat meer moeite had om in zijn balans te blijven en om in zijn vorm te blijven. Maar desondanks vond ik toch dat 166 op 1 moet. En 102 had wat moeite om op de loodlijn te blijven en die had zo nu en dan wat in de langheid. Vandaar, dankjewel. Dankjewel, Harry. En de microfoon gaat even naar onze jury.
voor de plaatsing van de andere aanspanningen. Op de derde plaats geplaatst nummer 10 na het overleg van de arbiter. Op de derde plaats nummer 10 dus nogmaals het paard wat zich goed liet zien in het begin met name. Maar die zwakte ietsje af. Dat ging ook ietsje diep lopen, maar wel keurig gepresenteerd. Op de vierde plaats rijtuig nummer 94. Een paard met een mooi silhouet. Die vonden we een klein beetje loperig, wel veel beweging. En ja, keurig voorgesteld, helemaal goed. Op de vijfde plaats rijtuig nummer 307. Een paard dat ook veel beweging had, dat iets moeite had met de oprichting ook. Ietsje voor de loodlijn met zijn neus, maar verder een keurige verrichting. En op de zesde plaats rijtuig nummer 119. Een paard wat goed werd gepresenteerd, heel keurig. Maar wat van voren wat meer het voorbeen uit zou mogen leggen en iets meer beweging zou mogen tonen. Succes! Dankjewel Johan voor de tekst en uitleg bij de plaatsing. Het was een Jelme Nicootje deze keer. 1 of 2, 2 of 1. En de kop is eraf met deze mooie eerste wedstrijd. Jelmer, gefeliciteerd alvast. Ja, dat is natuurlijk geweldig om in deze kwaliteitsvolle rubriek op kop te staan. Ik denk dat het allemaal goede paarden zijn. En ja, het is hartstikke mooi om hier dan te rijden. Mooie dag vandaag, hè? Ja, zeker. Ik denk dat we 2 goedgekeurde dekhengsten hebben. We staan... Ik zeg, ik denk. Ja, ze liepen vanochtend hartstikke goed. Dus ik ga daar met alle vertrouwen straks in. En dan om hier ook mee te rijden, ja, dat is top. Want dit is natuurlijk waar het ook om gaat. Nico, gefeliciteerd. Het was op een haar na, hè? Ik zeg gewoon dat Minze heeft gewonnen. Heel goed, Minze heeft gewonnen, top. Dames en heren, de eerste rubriek. Bij Harm gaat de bolhoed af voor de ereronde van deze klasse hengstenruine 4- en 5-jarigen. Met op kop de 2 Minzes. En we gaan even van hand veranderen. En u mag applaudisseren, dat geldt ook voor de dames en heren in de kantine. Dat horen wij vast en zeker ook hier binnen. En wat een prachtige aftrap hebben wij hier van de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. Met deze eerste rubriek Hengsten Ruine. We gaan zo dadelijk door met de 2 spannen. Maar niet voordat ik u ga vertellen dat wij 4 wedstrijden hebben in deze tuigcompetitie. Vandaag is dus de eerste hier in Exlo. Op 13 december komt u ons tegen in IJsselmuiden. 21 december in Tolbert komen alle rijders bij elkaar en 28 december in Sonnega. En op basis van die 4 wedstrijden worden straks een fantastische finale gereden natuurlijk in het WTC in Leeuwarden op vrijdag 16 januari. En die finale die gaat met name over de enkelspannen. En zo dadelijk ziet u een mooie rubriek 2 spannen binnenkomen. En die zullen we niet terugzien in de finales, maar wel fantastisch dat we met deze sportcompetitie, tuigcompetitie, die 2 spannen zo mooi erbij hebben. Een drietal ziet u zo dadelijk binnenkomen. En dat betekent dat wij straks na de 2 spannen even een korte pauze gaan houden. En dan volgen er nog 2 rubrieken. Kijk, u hoort ze aankomen. Prachtig. Met wagen nummer 207 rijdt Gerard Pama binnen. En hij heeft een 2-span van stal Pa en Ma uit Opende. En de beide paarden, dat is Bart, een jonge Torben 466. En Meino, een jonge Reinder 452. En daar komt het tweede 2-span binnen met Jan Eppinga. En hij heeft zijn beide paarden voor de wagen
met nummer 26. En dat is Dirk, een jonge Tjalle 454. En Wietse van Torben 466. En het derde tweespan van vanmorgen met wagen nummer 67 ziet u Elbert Wim Andela. En Elbert Wim heeft voor de wagen Jasper van de Schelpdiek. En Jasper is een jonge Norbert 444 in eigendom van de Elbert Wim. En de tweede paard is Murk van de Piekenschelp. En Murk is een jonge Nane 492 en die is in eigendom van Elbert Wim samen met A. Bauma in Welschriep. En wat een pracht, dames en heren, deze 3 prachtige tweespannen. Ze worden geïnspecteerd door onze jury. Ja, klaar met de inspectie. Harms en Bollenhoed gaat af, dames en heren, voor een mooie rubriek tweespannen. In deze Horses to Fly KFPS tuigcompetitie op de rechterhand. En u mag ze aanmoedigen en iedereen die binnen zit ook vanzelfsprekend. En anders is er hier buiten nog ruimte genoeg om langs de kant te staan om ze aan te moedigen. En dan gaan we van hand veranderen. En wat een prachtige combinaties zijn dit. En moedigt u ze aan, dames en heren. Want ja, dit zijn toch de laatste rondes voor de voorlopige opstelling. Opstellen, nummer 67, 26 en 207. En onze jury zegt, het is definitief deze plaatsing. En dat betekent dat Elbert Wim Andela deze wedstrijd heeft gewonnen. Met de tweespan. Ik geef de microfoon aan onze juryvoorzitter Harry de Jong. Dankjewel, Aziz. We hebben ze definitief geplaatst. 67 op 1. Qua hoofdhouding, mooi gelijk.
Mooi op de loodlijn. Bewegingsvorm goed. Achterhand kwam er goed onder. Dus daar konden we eigenlijk niet aan tornen. Proficiat. 2. Ook een heel goed span. Ook in de bewegingsvorm. Alleen een van de 2 paarden had een beetje moeite om rechtgesteld te blijven. Vandaar op de 2e plaats. Maar ook gefeliciteerd. En 207. Wat moeite in de houding. Ene paard was wat meer naar voren als het andere. En dan ene komt wat meer omhoog. Dus die loopt achter de loodlijn. En de andere er weer voor. Vandaar de 3e plaats, meneer Pama. Maar desondanks alle 3 proficiat. Dankjewel, Harry. En wij vonden het prachtig, hoor. Geweldig. Wat een mooie wagen ook. Nou, Albert Wim, de kop is eraf. Dan heb je de eerste wedstrijd te pakken. Ja, dit ging mooi. Mooi, hè? We gaan rijden op de rechterhand, zegt hij. We zijn klaar voor de ereronde zo, Harm. Dan gaan we op de rechterhand deze prachtige tweespannen dadelijk uitzwaaien. Met, ik heb begrepen van Johanna dat we in de volgende wedstrijden meer tweespannen zullen krijgen. Zodat de baan goed gevuld gaat worden in de volgende wedstrijden. Dames en heren, op de rechterhand. Kijkt u eens wat een prachtige tweespannen. En geef ze een applaus voor deze mooie presentatie. Nou, dan gaan we nog even een rondje op de linkerhand, dames en heren. En een applaus voor deze prachtige combinaties. Zijn we binnen ook aan het applaudisseren? Hoe zit dat? Ja, hè? Goed zo. Dat horen we hier ook, hoor. Als jullie hard genoeg klappen, dan komt dat goed. Wat een prachtige tweespannen. En dank jullie wel, prachtige tweespanrijders. Wij gaan even een klein kwartiertje pauze houden, dames en heren, zodat onze rijders kunnen omspannen. In alle rust, de jury, dank u wel. U heeft een kwartiertje pauze, even een bakje koffie, helemaal fijn. Wij gaan nog even een bakje koffie doen en dan zijn we over een kwartiertje weer bij u terug, dames en heren. Met de rubriek Merries, 4 tot en met 7-jarigen. De jongrijders, niet te vergeten. Onze jeugd met een prachtige tuigtoekomst. En daarna krijgen we natuurlijk de huldiging en de bekendmaking van de KFPS Stamboek Hengsten 2025. Dus nog even geduld en wij zijn zo dadelijk weer bij u terug.
Ja, dames en heren, heel hartelijk welkom bij de tweede deel van onze Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. Met de merries van 4 tot en met 7 jaar. Nummer 94 ziet u binnenkomen, Marije José van der Noesterhoeve. Een jonge Oelbrand 502 en die wordt gereden door eigenaar Pieter Okkema. En met wagen nummer 271, Lopke van der Bijl van Alwin 469. En Lopke is van Willem Lokhorst uit Edeveen en hij wordt gereden door Henk Hammers. Met wagen nummer 166, Kaatje van de Neshoeve, een jonge Nane 492. En Kaatje is een eigendom van Dirk Groot uit Wervershoof en wordt gereden door Jelmer Chardon. En daar is met wagen 245 Sari von Greifenstolz, een jonge Nane 492 in eigendom van Ralf Reinhardt uit Brussel en wordt gereden door Albert Lux. En met 307, u zag ze al over de lange zijde, Jelsje van de Egbedinahoeve. En Jelsje is een dochter van Omer 493 en wordt gereden door haar eigenaar Suzanne Wind uit Nijenveen. En met nummer 168, u ziet ze hier op de lange zijde, Iteke Yildau van Sparjebeurt, jonge Elias 494, van Andries Looyega en Marit de Vries uit Hemmerik. En Iteke Yildau wordt gereden door Marit de Vries. En wat een prachtige opkomst in deze rubriek merries. En we zijn nog maar met de eerste wedstrijd bezig van de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. En nu al 6 deelnemers in deze indoor rubriek. En we verwachten in de komende wedstrijden zeker nog meer deelname. Want onder andere de familie Hoekstra is er dit weekend niet bij. Die hebben een familieweekend, maar staan ook altijd garant voor een aantal prachtige paarden in deze competitie. En u ziet dat de jury de aanspanningen bekijkt, controleert. En de bolhoed gaat weer op. En in de hoek gaat de bolhoed af met Harm. En dan gaan we, dames en heren, voor deze eerste wedstrijd voor de merries 4 tot en met 7 jaar in de tuigcompetitie. En dan gaan we van hand veranderen in de hoek bij Harm. Ja, en moedig ze aan, dames en heren, want dit zijn de laatste rondes voor deze rubriek.
Opstellen 271 94 307. En dan 166, 168 en 245. Dat is de voorlopige opstelling van deze rubriek merries. De jury heeft even overlegd. En de paarden moeten natuurlijk even rustig op adem komen. En de vraag is aan de eerste 3 aanspanningen of ze nog willen overrijden. Dus de eerste 3 gaan we op de rechterhand verder. Ja, en dit zijn de 3 allerbeste, dames en heren. Dus moedig ze aan. Help ze mee. Want nu gaat het er echt om spannen. Wordt het Lopke? Of wordt het Marije José? Of misschien toch Jeltje? En we gaan van hand veranderen. Met Lopke als eerste. Gevolgd door Marije José. En daar komt Jeltje aan in de hoek. Voor hun laatste rondes voor de definitieve plaatsing in deze eerste rubriek. Opstellen nummer 271, 94 en 307. En dat is het geworden, dames en heren. Lopke op kop, Marije José en dan Jeltje. En ik geef de microfoon aan Johan voor de toelichting namens de jury. Ja, we hebben gekeken naar de mooie rubriek merries, 6 stuks in totaal, die allemaal keurig werden voorgesteld. Op plek 1 rijtuig nummer 271. Paard werd keurig voorgesteld. Paard met heel veel beweging, vonden wij. Het paard ging op een gegeven moment ietsje diep lopen, ook ietsje scheef gesteld. Dat was jammer, maar verder heel veel beweging, keurig voorgesteld. Op de tweede plek rijtuig nummer 94. Een paard met een mooi silhouet, wat goed over de benen ging. We vonden hem ietsje loperig, maar een hele keurige verrichting. En op de derde plaats 307. Een paard dat zich goed liet zien, maar op een gegeven moment ook iets, de conditie liet het afweten. Het paard werd iets lang, ging keurig over de benen, maar werd iets lang en mocht iets meer beweging vertonen. Gefeliciteerd. Dank je wel, Johan. Wat een close finish was het allemaal. En u ziet, dames en heren, dat de linten worden uitgereikt door de voorzitter van de vereniging Friese Tuigpaard. En die vereniging bestaat dit jaar 70 jaar. Wat een prachtige jubileum. En Henk, wat ging die Lopke weer als een speer, hè? Ja, leuk is dat. We hebben natuurlijk met Lopke al met enige ervaring opgedaan deze zomer. En dan is het mooi dat zo'n eigenaar zoveel vertrouwen heeft dat hij zegt van joh, de winter train hem door en doe wat je doen wil. Dat waardeert natuurlijk zo'n eigenaar en ik vind het mooi om te doen. Het zijn mooie accommodaties, nu bij de hengsten heel veel publiek. Dus dan is Lopke een goede doen. Mooi zo. En Henk ook? Henk ook. Heel goed. En dan heb je samen gewoon gereden naar een mooie eerste plek. Pieter, gefeliciteerd. Ja, dankjewel.
wat deed ze het geweldig. Ja, ze doet het altijd geweldig eigenlijk. Maar het is minstens nog een beetje mennen en tuigen. Sprong je in het laatst nog een paar keer. Geeft niks. We hebben nog 4 wedstrijden, of 3 wedstrijden. Zo is dat. Dus haal hem in, hè, die Henk. We gaan ervoor. Nou, Suzanne, was er een klein probleempje met het ijzer? Ja, het teenstukje zat los. Maar toch een mooie derde plek. Zeker, blij mee. Wij spreken elkaar. Dames en heren, wij gaan op de rechterhand zo dadelijk een hele mooie ereronde rijden in deze eerste wedstrijd van de Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. De klasse merries van 4 tot en met 7 jaar. En geef ze een applaus. En dat geldt ook voor al die mensen die binnen zitten. Applaus voor deze fantastische mooie merries, want kijk ze toch eens gaan. En we gaan even van hand veranderen. Met Lopke op kop. En dan Marije José en Jeltje de 1, 2 en 3. En vergis u niet, want die andere 3 erachter komen, dat zijn ook klasbakken. En het zijn nog jonge paarden, dus zij gaan zich ongetwijfeld nog verbeteren. Een applaus voor deze prachtige eerste wedstrijd met merries. Nou, we hebben even geduld voor de volgende klasse met Young Riders. De jongelui die op de bok plaatsnemen voor deze tuigwedstrijd. En dat geeft mij ook even de gelegenheid om u te vertellen dat er in het zogenaamde zweethok aan de kant van de baan met het bestuur en met de HKC en met de eigenaren gesproken wordt over de prestaties van de hengsten en hun status, of ze wel of niet KFPS stamboekhengst gaan worden. En dat grote feest gaan we straks beleven rond 11:15. Maar nu eerst natuurlijk de baan vrij voor onze jongelui. De Young Riders, wat een succes en wat fantastisch ook dat we hier een aantal hebben. U ziet met nummer 89 binnenkomen Jense van der Terpen. En Jense is een jonge Tiemen 503 in eigendom van hengstenhouderij de Terpen uit Wommels. En Jense wordt gereden door Bionne van der Land. We hebben nummer 146, Meike van der Butewaai. En Meike is een jonge Teun 505 van de familie Hoeksema uit Drachten. En hij wordt gereden door Lucas Hoeksema. En de derde en laatste bij onze jongrijders is de nummer 10. En dat is Max van Bokkum. Max is een zoon van Wiemer 461. Hij is in eigendom van Bouke de Boer uit Nes. En Max wordt gereden door Brits Ballast. En daar staan ze dan, onze 3 kandidaten voor deze eerste wedstrijd van de Young Riders. En die klasse is open voor jongelui tussen de 16 en 36 jaar. En u zult zien bij de volgende wedstrijden die wij in november en december nog hebben uitgeschreven, zal deze rij met Young Riders verder aangevuld gaan worden, groter worden. En
allemaal naartoe werken om natuurlijk in het mooie grote WTC volgend jaar op 16 januari, vrijdagmiddag, hou het alvast vrij in uw agenda, om daar de grote finale op de hengstenkeuring te mogen rijden. Want wat een enthousiasme hebben wij bij onze tuigers afgelopen jaren gehad. En ook nu weer met de Horses to Fly competitie. Met 4 prachtige rubrieken. En deze Young Riders is natuurlijk niet de minste. Want wat een enthousiasme bij de jeugd. En wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Dus dat gaat er fantastisch uitzien voor de vereniging Het Friese Tuigpaard. En Lucas en Maaike hebben er zin in. Even een rondje nog. We zijn er klaar voor, dames en heren. Op de rechterhand, Harm, zijn hoed gaat omhoog. Op de rechterhand gaan wij in deze competitie met de Young Riders Horses to Fly KFPS tuigcompetitie. En we gaan bij Harm in de hoek zo van hand veranderen. En u mag ze aanmoedigen, dames en heren, hoor, want het is natuurlijk best spannend als je als jongrijder hier voor de eerste wedstrijd indoor rijdt met de paarden. Opstellen nummer 10, 89 en 146. Nummer 10, dus Brits op kop. Nummer 89 met Bionne en 146 met Lucas. En volgens de jury is dit ook meteen de definitieve plaatsing. En ik geef de microfoon aan Johan van de jury voor de toelichting op deze plaatsing. Ja, de laatste rubriek, dames en heren. De groep was niet zo heel groot. 3 deelnemers. Op de eerste plaats rijdag nummer 10. Paard werd keurig voorgesteld. Paard met voldoende voorhand. De achterhand zou iets sterker kunnen, maar het paard liet zich op zich het beste zien van alle 3. Op de tweede plaats rijdag nummer 89. Een paard wat iets meer in slow motion ging, zou zich iets meer uit mogen vouwen in het voorbeen, iets meer tempo. En dan is het best wel concurrentie tussen de eerste 2. Op de derde plaats rijdag nummer 146. Die hebben we met name ook op de derde plaats gehad. De paard die zich op zich wel goed zien, ging goed over de benen, dat was op zich nog wel netjes. Alleen de manier van rijden hadden we wel iets moeite mee. De rijder was wat onrustig met de handen en dat heeft meegewogen om dit rijdagnummer op de derde plaats te zetten. Gefeliciteerd. Nou, geen punten, Lucas, hoor. We hebben nog een heleboel wedstrijden en dit is pas het begin van de competitie.
Dus er staat vast nog wel een heleboel te gebeuren voor jou en Maaike. En ik loop even naar onze hele trotse koprijdster hier. Brit, jij kan ook alles, hè? Ja, is het zo? Ja, nee, leuke afwisseling dat tuigen. En deze hebben we maar binnen. Zo is dat een mooi begin, hè? Ja, want je doet rijden in de lange lijnen. Nou, ik kan me zo gek niet bedenken of je doet het met Friese paarden. Ja, nou niet alleen met Friese paarden, ook met de WPN'ers doe ik van verschillende dingen. Dus nee, mooi. Wat maakt het tuigen zo leuk? De show, de ambiance, de gezelligheid, goede paarden. Ja. Dus we zien jou en Max nog terug op de andere wedstrijden. Daar ga ik wel vanuit. Helemaal goed, helemaal goed. En Bionne, voor jou ook, hoe ging het? Ja, hartstikke goed. Voor het eerst een nieuw paard. Dus ja, hartstikke blij mee dat het ook leuk gaat met deze. Mooi zo. En die Brit is te verslaan, hè? Ja, dat hopen we. Goed oefenen en voor de rest is het gegund. Mooi zo. Gefeliciteerd. Heel sportief, meiden. Maar wel de volgende keer. Kom op, we hebben nog 3 wedstrijden, even spanning. Dames en heren, wat prachtig dat deze jonge dames en jongen hier zo enthousiast zijn over het tuigen. Want daar worden wij ook weer helemaal enthousiast van. Zijn we klaar voor de ereronde, Harm? Ja. Zijn bolhoed gaat omhoog. Wij gaan op de rechterkant. En we geven de jongelui een gigantisch applaus. Als stimulans. En wat hebben ze het goed gedaan. We gaan van hand veranderen. Met Brit en Max op kop. En ze komen zo dadelijk ook langs de kantine hier. Ik neem aan dat u allemaal een weef gaat doen en even gaat klappen, hè? Dat horen wij allemaal. Daar komen ze. Onze young riders, onze tuigenthousiastelingen. Geweldig. En dank jullie wel, jongelui, voor de prachtige rubriek. En natuurlijk tot de volgende keer in IJsselmuiden. Dank ook aan de jury voor het beoordelen van deze 4 prachtige rubrieken in de tuigcompetitie. Bedankt Johanna voor het regelen weer, Harm voor ringmeester en Mechtelt voor het ophangen van de linten. Ook dat is belangrijk werk vanzelf. We gaan even een kleine pauze weer inbouwen. Wij zijn eigenlijk wel zover dat wij u zeg maar blij kunnen maken met de vermelding van de stamboekhengsten. Maar u ziet dat er in het zweethokje daar in de hoek wordt nog gesproken en met de eigenaar gesproken. Dus we hebben nog even geduld en wij gaan ons weer bij u melden zo snel als het kan. Wanneer wij bekend kunnen maken welke hengsten nummer achter hun naam krijgen en het predicaat KFPS stamboekhengst verdienen. Tot zo.
Dames en heren, het is zover. Ze zijn uit conclaaf, zeggen wij dan. Maar even, daar staan onze HKC en onze verrichtingsjury. Voor iedereen in de kantine, als jullie het nou echt goed willen zien, kom eruit. Hier hebben we genoeg ruimte waar je kan staan en ook kan zitten. En dan heb je het allerbeste kijk op de hengsten straks. Ja. Dus allemaal deze kant op komen. Nou, de kantine loopt even leeg. En dat mag gelukkig ook, dat is helemaal fijn. Komen allemaal weer om de baan staan. U ziet inmiddels onze HKC, die afgelopen jaren het hele hengstentraject hebben begeleid staan. Onder leiderschap van Piet Bergsma ziet u Corrie Terpstra staan, Elle van Gastel, Gotien Sipsma en Jos van der Wal. En zij hebben het hele traject van het Centraal Onderzoek geleid. Maar voordat wij de microfoon aan hun overgeven, ga ik eerst de microfoon geven aan onze voorzitter. En dat is Ton Wortel. Ton, mag ik je vragen om hier naar binnen te komen? Met zo'n prachtige naam, Ton, kom je natuurlijk al heel goed binnen hè, bij de Friese Paarden. Met mijn naam? Ja. Je bedoelt mijn voornaam? Ja, achternaam. Ja, ik heb een hele bijzondere achternaam. Die hoef ik in het algemeen maar 1 keer te noemen. Ja, precies. Ja. Goed, dank je Alice. Complimenten voor jouw presentatie vanochtend. Ik heb genoten van de wijze waarop je dat hebt gedaan. Heel leerzaam ook voor mij. Het is de eerste keer dat ik het zelf mocht meemaken. En heel mooi, ja. Nou mensen, ja, we hebben zojuist alle eigenaren die betrokken zijn bij de benoeming van vandaag een formulier mogen overhandigen. Maar dat gaat straks allemaal nog uitgelegd worden door de voorzitter van de Hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma. Maar voordat we dat doen, is het denk ik goed dat we toch eerst even stilstaan bij het evenement van vandaag. Een bijzonder evenement. Het afsluitende grote evenement van dit jaar in het kader van keuringen. En dat is de benoeming van de nieuwe dekhengsten. En daar is natuurlijk een enorm traject aan vooraf gegaan. Een traject dat begon vorig jaar december. En dat eindigt nu dan bijna 1 jaar later met de finale benoeming. Het vindt plaats, of het heeft plaatsgevonden in een bijzonder rumoerig jaar. Daar zeg ik niks nieuws mee, dat weet u allemaal. Een jaar waarin er heel veel is gebeurd. En een jaar waarin we zeg maar, ook heel veel beleefd hebben met elkaar. En dan moet zo'n traject vanaf de eerste bezichtiging tot en met de voorrijdagen en uiteindelijk centraal onderzoek wel allemaal doorlopen. En dat is eigenlijk gewoon, niet eigenlijk, het is gewoon heel goed verlopen. En het is, en daar willen we echt even bij stilstaan, fantastisch georganiseerd. En dat is gedaan door een groep mensen die dat met veel passie en overtuiging hebben gedaan. En we hebben ook vandaag weer kunnen zien dat dat echt gewoon heel goed verlopen is. Ook vandaag weer. Organisatie zag er perfect uit. En waardoor ook het voorbrengen heel netjes en heel goed heeft kunnen plaatsvinden. En voordat we dat zeg maar overgaan naar het formele gedeelte, zou ik toch graag even iedereen die daarbij betrokken is geweest. En dan heb ik het natuurlijk over de Hengstenkeuringscommissie zelf, de verrichtingsjury, de medewerkers van het stamboek, de staljongens, mensen in de begeleiding, de eigenaren. Willen bedanken voor hun inzet, hun betrokkenheid, hun bijdrage en voor de wijze waarop ze
invulling hebben gegeven aan deze traject. De mensen zijn hier aanwezig. Mayo. Kom even hier naartoe, mensen. En geef ze een applaus. Deze mensen willen graag een groot applaus horen van u. En onder begeleiding van de mooie muziek komen ze onze kant op. En gaan we ze een mooie bos bloemen overhandigen. Ga ik dat zelf doen? Ja. Ja, kom maar hier naartoe. Ik zie allemaal lachende gezichten. Opstellen op de AC, ja. Mensen, dankzij jullie is het hele traject fantastisch verlopen. Ontzettend goed gedaan. Heel veel dank voor jullie bijdrage en betrokkenheid. En ik hoop dat we zeg maar, zo door kunnen gaan natuurlijk ook weer in het volgende traject. Want het begint alweer heel snel. Heel erg bedankt. Mario, jij ook? Allemaal bedankt. Jij ook? Gotien? Top. Corrie? Dankjewel. Piet? Dankjewel. Dankjewel. Mooie bloemen? Goed zo. Volgens mij hebben we iedereen zo, hè? Iedereen is de bloemen in ontvangst genomen. Nog een mooie foto. Bedankt. Ja, en nu weer even aan het werk vanzelf. Want we wachten op de hengsten hier in de piste. Jullie kunnen de bloemen wel meenemen en dan hebben we ze hier in het water staan. Geen probleem. En zo komt er aan een 70 dagen test een prachtig einde met het resultaat. En ik loop vast naar HKC-voorzitter Piet Bergsma. Wij wachten even op de hengsten, Piet, maar alvorens wil jij vast wat zeggen. Ja, dankjewel Alice. Nou, voordat ik al die hengsten ga bespreken, ja, dat is net ook al gebeurd, maar vanuit de HKC wil ik alle mensen die hebben meegewerkt aan dit centraal onderzoek, zeker de 4 Amazones en de 2 Mennes, die hebben heel goed werk geleverd. De beide trainingsleiders, dat was nieuw van het jaar 2. We hebben weer gewerkt met nieuwe mensen.
Dat is wel eens lastig, want je mist wel eens de continuïteit in het hele verhaal. Maar gelukkig is het allemaal goed verlopen van het jaar. Ook weer de mensen van kantoor, de hoefsmid, die is ook nog en onze dierenarts niet te vergeten. De gastruiters en de gastmanners, ik wil jullie allemaal, en ook de mensen die ik vergeten ben natuurlijk, wil ik heel bedanken voor hun inzet. Ook voor de prettige samenwerking die we hebben gehad. En niet te vergeten mijn collega's juryleden die daar in de hoek staan. We hebben een pittig CO gehad, waar ook nog wat afvallers waren. We hebben, wat ik ook in het beginwoord zei, 29 hengsten hier naartoe gehaald. En waar uiteindelijk 7 de eindstreep hebben gehaald. En ik denk 7 goede hengsten. Misschien niet in de vaderlijn allemaal aan bloedspreiding hebben gedaan. Maar zeker in de moederlijn hebben we daar behoorlijk bloedspreiding aan kunnen brengen. En dan is het nu wachten dat de hengsten komen. Ja, dankjewel Piet. En dank ook voor jouw werk vanzelfsprekend. De eerste hengsten komen eraan. Met het halster en met de begeleiders. Super Johanna, zal ik je even helpen met die tafel zo? Piet, jij krijgt de microfoon ook, want jij gaat bij elke hengst een toelichting geven. En klein verhaaltje, mooie woorden. En natuurlijk ook bekendmaken wie stamboekhengst wordt. Wat hun prachtige nieuwe naam wordt. Dus het is de feestdag vandaag. Dus hier krijg jij de microfoon voor het mooiste nieuws van de dag. Nou ja, het mooiste nieuws was natuurlijk al die eigenaren feliciteren. En dan staat voor mij, wat eens was Sikko van der Kadik. Hij gaat wel zijnzelfde voornaam houden. Het wordt Sikko met 2 C's 550. Sikko is de derde zoon van Teun, uit een sterpreferente merrie. Daarna krijgen we Jasper en daarna Erik. En dan gaan we uitkomen bij Heerke. Sikko komt uit een sterk fokkende merrielijn waar veel preferent bloed uit voorkomt. Hij komt uit merriestam 201 en zijn verwantschap is 17,5. Het is een hengst met veel rasuitstraling en een edel hoofd. Hij is lang gelijnd, opwaarts gebouwd. Hij is vrij van dragerschap en heeft ook hoge fokwaardes. Zijn zadelexamen heeft hij 88 punten behaald. Een paard wat veel talent heeft, ook onder het zadel. Als menpaard schoot hij 93 punten. En ook als tuigpaard beschikt hij over heel goede kwaliteiten. 93,5 punten. Ook vorig jaar heeft hij een onderzoek gelopen. Toen was hij er nog niet aan toe. Nu heeft hij zijn talenten kunnen laten zien. Dus hij gaat door als Sikko 550. Daarna krijgen we Reben. Reben wordt voortaan Zieme 551.
Simme is de vierde zoon van Nane uit een stersportmerrie van Jerke. Daarna krijgen we Obe en daarna Frans. Ook in deze merrielijn zit bloedspreiding. Simme is een rastypische hengst die in het hoofd iets edeler mag zijn. Daarbij wel een hele lange hals heeft die goed geplaatst is. Hij is opwaarts gebouwd, heeft een lang voorbeen. Hij is ook vrij van dragerschap, heeft een verwantschap van 18,1 en komt uit stam 15. Zijn zadelexamen heeft hij 86 punten behaald. Ook als tuigpaard heeft hij veel aanleg, heeft hij 92,5 punt behaald en als menpaard 91,5. Dus een allround paard met heel veel aanleg. Sieme 551. Dan hebben we nummer 552 en dat was Sikker van het Zarenbos en die gaat nu door het leven als Siep 552. Siep is een rastypische hengst met een edel hoofd, heeft een goede bovenlijn, is sterk gebouwd en heeft daarbij veel lengte in het kruis. Hij is de derde zoon van Tide uit een stermerrie van Heidse. Daarna komt Leffert en dan Pieke. Veel preferent bloed in zijn pedigree. Hij komt uit merriestam 214. Hij heeft een verwantschap van 18,4 en is dragenvrij. Hij is een paar dagen uit het CO geweest. Hij had een oogaandoening, is daar behandeld in de kliniek in Emmeloord. Dit was in Exlo niet mogelijk, omdat het nogal een aandoening was die vaak moest worden behandeld en ook door deskundige mensen moest worden behandeld. En dan gaat het dierenwelzijn voor. Om zekerheid te verkrijgen dat het niet om Dystichiagus gaat, is een gentest afgenomen. Tot op dit moment hebben we daar nog geen uitslag van. Dit is nog geen selectiecriterium en wij vermelden dit wel zoals als het blijkt dat het Dystichiagus is, er rekening mee kunt houden met uw hengstenkeuze. De hengst heeft voor het zadelexamen 80,5 punt behaald. Voor zijn menexamen 81 punten en voor als tuigpaard 80,5 punt. Dit is Siep 552. En dan hebben we Tieme van Starking, heet voortaan Tibbe 553. Tibbe is de vierde zoon van Ulbron uit een stermerrie van Torben, Kedries, Kedjitse. Ook in deze moederlijn hebben we toch weer bloedspreiding kunnen vinden. Tibbe is een evenredig gebouwde hengst met veel front, een sprekend hoofd en hij beschikt over keihard en droog beenwerk. Ook hij is vrij van dragerschap en heeft een verwantschap van 17,4. Komt uit stam 121. Zijn zadelexamen heeft hij gehaald met 81 punten. Als menpaard ook 81 punten. Als tuigpaard heeft hij vandaag 82 punten gehaald. Dus een AAA. Kortom, een allround paard die wat lager verwant is en ook bloedspreiding vanuit moederskant. Dit is Tibbe 553. Dan krijgen we Unitas van de Egbertine Hoeve. Een paard met vele eigenaren. Unitas heet voortaan Ulco 554. Hij is de derde zoon van Homer uit een sterk sportmerrie van Tjada en dan keer Sjaard en dan keer Ritse. Een hengst met veel rasuitstraling, heeft ook een edel hoofd, ietsje zwaar in de hoofdhalsaanzetting
Hij zou misschien iets langer gelijnd mogen zijn, maar zit wel heel sterk in elkaar. Hij is ook vrij van dragerschap en komt uit stam 61. Deze hengst heeft een lichte vorm van hoefkraakbeenverbening. Dit willen we liever niet zien, maar vanwege zijn lager verwantschap en bloedspreiding aan moederskant is dit toegestaan. Zijn zadelexamen heeft hij 80 punten behaald. Als menpaard heeft hij ook aanleg en behaalde hij ook eveneens 80 punten. Als tuigpaard heeft hij vandaag veel aanleg laten zien en haalde hij 82,5 punt. Dit is Ulco 554. Dan krijgen we de hengst Taco, een stoere naam. Taco blijft Taco met het stamboek nummer 555. Hij is de eerste zoon uit Voeken en daarna komt de stermerrie van Beert. Daarna hebben we Sapen en daarna Tamme. Een rastypisch sterk gebouwde hengst die het CO goed heeft doorlopen. Een hengst die heel goed kan stappen. Hij komt uit merriestam 50 en is vrij van dragerschappen. Heeft een iets hoger gemiddeld verwantschap. Zijn zadelproef heeft hij afgelegd met 84 punten. Als menpaard heeft hij 79 punten. En als tuigpaard zou hij wat meer talent mogen hebben. Heeft hij 76 punten. Dit is Taco 555. En dan hebben we Tijen van Jensjespleets. Dat wordt nu Tigo 556. Tigo is de derde zoon van kampioenshengst Jurre uit een modelmerrie van Michiel. En dan komt er Rindert en dan Olaf. Tigo komt uit een heel goed fokkende merrielijn en is helaas drager van dwerg. Voor de rest is hij dragervrij. Tigo valt op doordat hij heel goed kan stappen en voor de wagen heeft hij een heel aansprekend front. Zijn verwantschap is 18,2 en hij komt uit stam 27. Hij had vandaag niet helemaal zijn dag. We hebben hem veel beter gezien dan vandaag. Maar onder het zadel heeft hij heel goed gepresteerd. Had hij 82 punten. Voor zijn menexamen, wat we in het totaal van het CO hebben gezien, heeft hij 85,5 punt. En als tuigpaard 82 punten. Dit is Tigo 556. En dan gaan we nog één keer genieten van een rondje voor de fokkers. Dankjewel Piet voor de toelichting en gefeliciteerd natuurlijk voor alle fokkers-eigenaren. 7 nieuwe fraaie stamboekhengsten zijn we rijker. 7 hengsten van 7 verschillende vaders uit moeders met ook nog een keer 7 verschillende moedersvaders. Wij vragen alle hengsten om zich op te stellen. Heel voorzichtig hier in het midden van de baan, het hoofd graag die kant op. En dan kunnen de fokkers-eigenaren zich bij de hengsten voegen voor natuurlijk de mooiste plaatjes. Want wat een feestdag is het vandaag. Na een jaar lang peentjes zweten, afwachten, is het dan eindelijk zover dat de hengst goedgekeurd wordt. En ziet u even die prachtige hoofdnummers ook. Ze hebben allemaal hun nieuwe nummer al op.
Ja, we nemen even voldoende afstand. Zodat alle eigenaren, fokkers er ook mooi bij en tussen kunnen staan. Wat een feest. U heeft het vanmorgen allemaal gezien voor de wagen en ook onder het zadel. Heel veel mooie kwaliteiten. Dames en heren, fokkers, eigenaren, mag ik u verzoeken om voorzichtig naar binnen te lopen en zich bij uw hengst te voegen voor de mooie foto's. Ga uw gang. En wij krijgen natuurlijk de bloemen uitgereikt. U kunt bij de hengsten gaan staan. En zelfs voor de 9 PK-mannen hebben wij allemaal bloemen. Dus ook zij worden uitgenodigd om... Nou, daar staan ze hoor. Wij gaan even bloemen overhandigen aan iedereen. En natuurlijk felicitaties. Familie de Boer, daar staat u alweer. Daar staan we alweer, ja. Hoe is het mogelijk? Nou, goede hengstenfokken toch? Ja, nou goed, dit hadden we nooit verwacht natuurlijk. Dit is uitzonderlijk. Uitzonderlijk. En zo heeft hij ook gepresteerd, hè? En zo heeft hij ook gepresteerd, ja. Hij heeft ons niet teleurgesteld. Hoe zit het in Sint Johannesga? Hebben jullie stallen genoeg voor al die hengsten? Nou, het wordt haast een kwestie van stapelen. Nou, vooruit maar. Maar wat een monsterfamilie hierachter ook. Geweldig fokkend. Het is één grote familie, is het. Ja, het is eigen gefokte merries, zeg maar. En, nou ja... Gefeliciteerd. Ja, super, dank je. Geniet ervan, met z'n allen, met de hele familie en Tjalling ook. Kijk eens aan. En hier staan we bij nummer 551. Hij heet Reban and you're from Denmark. Yeah, I'm from Denmark. Great that you've come here. Congratulations. Thank you very much. Tell us about him. What? Can you tell us about him? Oh, I'm not so good to English, but he's a very good stallion and nice. How you are very proud, of course. Yeah, very. Yeah. Beautiful. And it's also nice for all the Danish breeders. They have some stallions had more, of course. Yeah, I think it's 3 times in Denmark. Yeah, there was Ulbe and there was Ime, and now we have... Sime. Can you say that in Danish? Sime. Sime? Sime. Nou, it's the same in Dutch and in Sime. Congratulations. Fantastic. Gefeliciteerd ook. Wat een prachtige hengst. Dank u wel. Dank u. Prachtig. Ja, het is echt genieten. Hoe staat u nou hier? Wat zei je? Hoe staat u nou hier, gewoon na zo'n dag? Dat is een hele blije eigenaar. Ja. 2 blije eieren. En trots. En trots, hè? Ja. Prachtig. Gefeliciteerd. Wat een mooie hengst. Veel plezier ermee. En dan staan we bij nummer 552. Ik moet zelf ook even spieken. Want die namen en die nummers, Siep is het, hè? Ja, Siep 552. Gefeliciteerd. Dankjewel. Prachtig, Joey, hè? Ja, heel mooi. Spannende tijd, maar het is gelukt. En dan hebben ze een nummertje, dus super. Hey, kun jij eens uitleggen hoe spannend dat dan is? Want je leeft echt een heel jaar er naartoe. Ja, het is een traject van een jaar en de laatste 70 dagen is helemaal spannend. Je kan elke dag gebeld worden. Dus ja, dat is gewoon aftellen. Hopen dat hij elke dag erin blijft. Het is gelukt, dus super. Prachtig, hè? Zeker. Wat een fantastische hengst. Mooi hoor. Siep 552. We blijven er nog even op oefenen. Proficiat, gefeliciteerd. Mooi hoor. Ja, het is heel mooi. Het is je maakt dat niet veel in je leven mee. En het is een beleving, zal ik maar zeggen. Ja, wij zijn er trots op en blij mee.
dankjewel. Jullie bedankt. En wij kunnen weer mooie hengsten gebruiken bij de merries volgend jaar. Super. Nou, en hier staan we bij de hele trotse familie Starking. Gefeliciteerd, Ineke. Ja, dankjewel. Mooi, hè? Ja, dat is uniek. Hi. Ik ga even bij Tjeerd staan. Tjeerd, we gaan even... die foto's komen zo. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Mooi, hè? Ja, het is mooi om hier te zijn zo. Ja, fantastisch. Het is niet jullie eerste hengst? Nee, we hebben al eerder een hengst gehad, Martsen. Ja. En dit is nou nummer 2. Dat is fantastisch, joh. En hoe voelt dat anders? Nou, het voelt eigenlijk niet anders. Het is gewoon weer prachtig. Nou, en gaan we voor de derde. Ga je voor de derde? Ja, tuurlijk, gaan we voor de derde. We beginnen 1 december gewoon weer opnieuw. Toch? Met de eerste bezichtiging. Geluk ermee. Nou, Marieke, gefeliciteerd. Dankjewel. Mooi. Bij Stal de Merske hebben we een nieuw hengst volgend jaar. Absoluut. En het is ook een supermooie en hele lieve hengst. Hè? Ja, hè? Ja, dat kun je nu ook wel zien. Dat is het allerbelangrijkste. Een fijn karakter. Absoluut. Mooi. Goed zo, gefeliciteerd. Heel veel succes ermee. Nou, en wie hebben we hier dan staan? De jongens van 9 pk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. We zijn er allemaal. Wie is onze woordvoerder? Paul is de woordvoerder. Ja. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, jij hebt ervaring natuurlijk met dit soort werk. Ja, maar dit is weer bijzonder. Onze eerste aankoop en dan direct resultaat. Geweldig. Mooi, hè? Ja. Want jullie zoeken heel gericht naar jonge hengsten. Ja, zeker. Vertel. Expertise in huis, hè? Dit is nog maar het begin. We hebben expertise in huis, dus dat komt goed. Ja. Dus dit is nog maar het begin, horen we hier. Jongens, hoeveel hengsten hebben jullie nog meer staan? Een stuk is 5. Ja, we gaan door, hè? Mooi, hè? Volgend jaar 2 stuks. Ja? Ja. Okay, dit jaar 1 en volgend jaar 2. Ja, hele goeie. Dus volgend jaar staan we hier weer. Daar houden we jullie aan. Hey, en hoe gaat de avond eruit zien? Heel mooi, het wordt een groot feest en we maken er wat van. Ja hoor, het gaat goed lukken. Gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd, prachtig. Ik ga even naar onze hele trotse fokker, Suzanne, gefeliciteerd. Dankjewel. Mooi, hè? Super, ja, heel mooi. Ja. Hoe trots was jij toen je vanmorgen hem zag tuigen? Ja, ik heb natuurlijk 10 weken of eigenlijk al heel lang steeds toch hem gevolgd. En ja, hij deed het vanmorgen supergoed. Ja. Heel mooi, iedereen vond het prachtig. En je zei misschien over een paar jaar, Suzanne. Jongens, jullie moeten even luisteren. Suzanne, over een paar jaar, wat gaan we dan doen met Ulco? Over een paar jaar moet hij het kampioenschap dekhengsten voor de Sjees natuurlijk lopen. Ja. En hallo heren. Letten jullie even op? Hij gaat over een paar jaar dekhengsten voor de Sjees lopen. Ja? Wisten jullie dat al? En wie gaat hem rijden, Suzanne? Ik. Dus geregeld. Zien we jullie dan ook nog weer in Leeuwarden. Helemaal goed. Proficiat, geweldig. Nou, en hier een hele blije familie Okkema. Alleen maar leuke gezichten. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Ja, geweldig. Geweldig. 20 jaar met mijn verstand gedaan, niet gelukt. Nou, door gelukkig en door Wendy gekomen. Hè? Dus, door Wendy? Ja, Wendy, hè. Vertel. Ja, Wendy zet door, hè. Wendy zet door. Dus dat is wel mooi, hè. Ja, die zet door. Ja. Moet je nog even wennen aan de naam, Taco? Echte Friese naam? Ja, echte Friese naam, hè. We hebben het opgezocht. Ja, echte Friese naam. En het nummer kan ik ook nog onthouden. 3 keer 5. Ja, dat is mooi makkelijk, hè. Nou, gefeliciteerd. Hartstikke mooi. Hij gaat naar Stal Chardon. Nou, je had het al voorspeld, Jelme. Ja, ik zei het vanochtend al. We hebben er vertrouwen in en dat is gebleken. Ja, hè? Er staan er 2. Stop, super trots. Mooi, hè? Trots op de fokkers, op de eigenaren, dat ze vertrouwen in ons hebben. En dat we dat hier met elkaar kunnen delen, dat is fantastisch. Gefeliciteerd. Geniet ervan. Hartstikke leuk. Met Taco 555. We moeten even oefenen nog op de namen. En hier komen we bij, kijk eens aan, 556 Tigo, hè? Marian, gefeliciteerd. Dank u hartelijk. Ja, heel blij mee. Het is een hele bizarre reis geweest het afgelopen jaar met waar we nu staan. En heel blij mee. Ja, en ja, er zit wat emotie bij, maar absoluut. Ja. Maar wat staat hier een prachtige hengst en wat zijn we er trots op. Nou, hij kijkt vast vanaf zijn wolkje naar beneden. Dat weet ik wel zeker. Ja.
Ja. Helemaal trots op het fokproduct en een prachtige hengst. Absoluut. Ja. En voor de meiden ook, hè? Super gedaan. Dames en heren, ik ga iedereen vragen, alle eigenaren en fokkers, nog 1 foto om heel voorzichtig de baan te verlaten. Want we gaan nog even niet applaudisseren, dat begrijpt u wel. Nog even de foto's voor in het album en in de Friso natuurlijk. Het laatste nummer van december. En we gaan natuurlijk voor een mini-hengstenkeuring. Dus een mooi rondje voor de fokkers, namens de fokkers. Dus alle fokkers en eigenaren hartstikke bedankt. Veel plezier met jullie hengsten. En we gaan nog even wachten met applaus hoor, dat gaan we zo doen. Maar jullie worden dringend toch vriendelijk verzocht om de baan te verlaten. Kan dat? Helemaal goed, we hebben 3 uitgangen aan die kant en daar en daar. Veiligheid voor alles. En dan gaan onze hengsten stuk voor stuk allemaal weer naar buiten. En dan mogen ze een prachtig rondje zo dadelijk maken. Dus we maken de baan vrij. Dank jullie wel. Zelfs onze juryleden die kijken helemaal trots. Goed gedaan, dames en heren. Mooi. We hebben weer wat te kiezen volgend jaar. Dan bedankt voor de medewerking. We hebben bloemen mee. Jullie mogen gaan genieten. Aan de kant van de baan. Zullen we dat doen? Dan blijven jullie hier staan. Ja? Oh, nou, ik vind het goed. Het is voor eigen... Helemaal goed. Dan gaan we in het midden staan. En dan laten we de hengsten heel rustig even naar achteren lopen, dames en heren. En dan komen ze keurig op volgorde van nummering weer een rondje doen. Zodat ze stiekem aan al een beetje kunnen wennen naar volgend jaar op de hengstenkeuring. En deze rubriek nieuwe hengsten, goedgekeurd in 2025. En dat worden er dan 7 nieuwe jonge heren. Liewe heeft vast al een mooie muziekje daarboven staan. En dan gaan we alle hengsten prachtig in een mooie ereronde laten zien in draf. Wat een prachtige dag met het men- en tuigexamen. Wat hebben we genoten vanmorgen en wat hebben we fijn weer gehad. Zodat de hengsten zich ook werkelijk optimaal konden laten zien. En we trappen zo dadelijk af met de verrichtingstopper. Ja, wij zijn er klaar voor. Dames en heren, hier komt hij. Sikko 550. Twee mooie rondjes in draf. Sikko 550, de Teun uit de Jasper. Gefokt bij de Van de Kadijk door de familie De Boer. De verrichtingstopper Triple A Sikko 550. En de laatste lange zijde, dames en heren, een applaus voor deze kerstverse nieuwe stamboekhengst.
Nou, nog 1 keer dan. Op de lange zijde. U ziet hem. Sikko 5-5-0. Lekker fris en fruitig zo. Na 70 dagen testen. Na mennen en tuigen vanmorgen. En hij loopt net zo makkelijk nog een paar rondjes aan de hand. En de volgende, de Deens gefokte Reban Sieme 5-5-1. De Nane uit de Jerke. Geboortenaam Reban en vanaf vandaag Sieme 5-5-1. Dan komt hij nog een keer, dames en heren. Een applaus voor Sieme 5-5-1. Prachtig. En u ziet het, hij is beschikbaar bij stal van de Kadijk. En dan gaan we naar de hengst met de nummer 552. Geboren als Sikke van het Sarabos. Hier is Siep 552. En Siep heeft er zin aan. De Tiede uit de Heidse. Siep 552. Hij moet even op stroom komen, dames en heren, op deze lange zijde. Hij krijgt een applaus van u. Siep 552. En beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel. Deze kerstverse stamboekhengst Siep 552. En deze, dames en heren, komt bij Stal de Mersken te staan. Tibbe 533.
Geboortenaam Tieme van Starking. Deze Oelbran uit Torben. En vanaf vandaag heet hij Tibbe 553. En op de lange zijde, met een applaus van u allemaal, dames en heren, Tibbe 553. Ja. En de laatste ronde voor de fokkers. Tibbe 553. De keuze is weer reuze voor volgend jaar met deze 7 nieuwe stamboekhengsten vandaag goedgekeurd. En u ziet binnenkomen, hij heette vanmorgen nog Unitas van de Egberdina Hoeve, maar inmiddels is het Ulco 554. Oh, en dat was de schoen. Jammer, Nanning. Daar komt hij hoor, de Ome 493 uit Tjaarda 483. Ulco 554. Het eerste fokkerijsucces van 9 PK. Waar horen we ze? Ulco 554. En even door de bocht op de lange zijde een applaus, dames en heren. De laagstverwante van vandaag, Ulco 554. En daar is hij. Taco 555. De eerste goedgekeurde zoon van Fouke 520 uit de merrie van Beert 411. Hij heette Taco en hij blijft Taco. Taco 555. Zit u een beetje te genieten van deze mini-hengstenkeuring? Een applaus hè, voor deze Taco 555.
Hij is te reserveren bij stal Chardon. Taco 555. En de nummer 7 van vandaag. Onze 7e goedgekeurde stamboekhengst op deze prachtige zaterdag in Exlo. Daar komt hij aan. Tigo 556. Tijen van Jensje Spleet was het vanmorgen nog. Deze Jurre 495 uit die fantastische Michiel 442. En nu is het Tigo 556. En het laatste rondje van vandaag. Het laatste rondje van de 7 nieuwe goedgekeurde stamboekhengsten. Het laatste rondje is voor Tigo 556. En de laatste lange zijde, dames en heren. Heeft u genoten van een mooie dag en van nieuwe hengsten? Daar komt hij nog 1 keer. Tigo 556. Oh, Reinder, gaat goed? Mooi. Rustig aan. Het is gelukkig weekend. Dank jullie wel voor de presentatie. Dank jullie wel ook ons jurykorps voor deze prachtige dag. Dank jullie wel fokkers, eigenaren. En iedereen heel veel succes met deze nieuwe keuze. Wij danken u voor de aanwezigheid vandaag en voor het kijken naar onze livestream. En heel graag tot de volgende keer. Veel plezier en dat worden leukere feestjes vanavond. Tot ziens.